Ik kan het echt niet. Nou, doe ik het zelf wel. Ja, natuurlijk, jij moet het doen. Jij hebt in de oorlog wel voor hetere vuren gestaan. Ga maar. Oh, Bart. Ja, komt ie uit. Ja, nee, zo kan ik niet werken. Ja, wat dan? Ik heb wel iemand nodig die weet hoe je een konijn moet vasthouden, ja? Je durft niet, hè? Als je zo gaat beginnen. Dag. De pannenkoeken zijn bruin. Ja, stop maar, jongens. Twee dingen. Waar begin jij over De mee? pannenkoeken zijn bruin. Nog eens? De pannenkoeken zijn bruin. Nee, niet goed. Nee. Nog eens? De pannenkoeken zijn bruin. Nou heb je maar vast. Ik ga weer de wagen in. Na die shot gaan we lunchen, oké? En ik wens absoluut de stilte! Zoals mijn moeder ze altijd beliefde. Ik geloof dat we een denkfout maken. Hij is een Engelsman. Dus je moet zeggen, de pancakes are brown. Zeg het eens? The pancakes are brown. Nee, niet goed. Te nadrukkelijk, hoor. The pancakes are brown. Iets minder, geef iets minder. The pancakes are brown. Nou heb je die pancakes are brown. Oké, jongens, ga de wagen weer in. Na die shot gaan we lunchen, hè? Oké. Een van de mooiste dingen was het werk wat Jeroen Krabbe hier vandaan gemaakt heeft met het uitzicht deze kant uit zo. Dat was, Maar dan heeft hij dat geschilderd. hij heeft dat uitzicht geschilderd en in de verte kunnen we namelijk het huis van Renoir zien. Ik kan me zo voorstellen, dat het scheelt natuurlijk ontzettend of je het 's ochtends schildert of 's avonds. Kijk eens. Ja, dat is natuurlijk wel... Je voelt je dan heel nietig, hè? Ja, ja.